De oranje dagen hebben boeren op verschillende plakken maar trekkers demonstreerd. Onder andere op de A32 en de A7 en bij verschillende distributiecentra van supermerken. Daarbij blokkeerden ze somtijden het verkeer. De veiligheidsregio had er geen zinocht van. Demonstreren, dat keuren we goed, dat mooi ik, maar blokkeren, dat willen we niet. En wij merken dat dat verkeersonveilige situaties oplevert, sowieso veiligheidssituaties opleveren. We hebben net echt gecharmeerd van binnen, dus daarvan hebben we deze maatregel al kundigen. Wat voor onveilige zaken binnen dan? Nou ja, langzaam rieden op een sneldiek, blokkeren van dieken, dat jouwt onveilig is. De demonstrerende boeren zijn net van plan om na het verbod maar de acties op te houden. Wij zijn helemaal niet uit op een confrontatie met de overheid, niet in de zin van de provincie of met de politie. Dat is ons doel helemaal niet. Daar willen wij helemaal niet in confrontatie mee aangaan omdat wij willen demonstreren. We zijn het gewoon allemaal zat. En Den Haag die gaat op vakantie en die laat ons eigenlijk zitten. En nu komt er weer een demonstratieverbod. En wij zijn daar niet mee eens en wij gaan gewoon door. En er zijn genoeg dingen die wij kunnen doen. De actieplannen van boeren voor de komende tijd zijn nog net duidelijk. Hoe dan ook, er zal extra politie inzet worden om de boeren deze week in de gaten te houden. Wij hebben een signaal al jong dat wij de manier waarop ze nou demonstreren, dat u dat net bevalt. En daar zullen wij in optreden. En voor de rest moeten de boeren zelf bepalen hoe ze het de komende weken al of net doen. Wij komen niet meer op de snelweg. Dat hebben we 1 keer gedaan om ons punt te maken. En voor de rest zijn wij daarin niemand tot last. En kijk, als wij met een stoet van 4 kilometer lang gaan rijden en we gaan 1 kilometer per uur rijden, dan blokkeren we niks, dan rijden we. Ja, ik bedoel, wanneer krijg je een grotere chaos? Als we netjes ergens aan de kant gaan staan of als we in een stoet gaan rijden? Maar dat de acties nog lang net voorbij binnen, liep het wel duidelijk. Wij gaan hier net zo lang mee door totdat het is opgelost. Dat kan wel lang duren. Dat kan heel lang duren.